hadden nooit niet gedacht dat we zo ver zouden staan op zo'n korte tijd eigenlijk. Er gaat geen dag voorbij dat hij daar aan denkt. Hij mag ziek zijn, hij wil trainen, we moeten hem daar echt voor tegenhouden. Even. Echt. Hij wil dus trainen. Voor hem is het een grote droom van Rio daar kunnen te zijn. Is dat nu geraakt? En voor mij natuurlijk ook. Als je met een spierziekte zit, is dat niet zo simpel voor daar te geraken. En dat je dan dat kunt waarmaken, dat is enorm. Hij beveelt mij. Hè. Ik zie dus van het veld niks. Hij moet zeggen wat ik moet doen. Hij moet tegen mij communiceren, maar ik mag zelf niks antwoorden. Dus ik ben volledig afhankelijk van hem. Dus alle initiatief komt van hem. Het is niet gemakkelijk als vader.